Goeiedag maar weer. Dit ben we met het laatste filmpje vanuit Albanië. Vandaag vertrekken we naar de thermale baden van Banja. Even stel naar boven hier. Een aanloopje nemen. Anders raadt een auto ook niet. Ja, je ziet het maar in die huurauto's die aan het hier zwaar te verduren. De rit is een lange zet, maar hopelijk de moeite waard. En onderweg vallen we van de ene verbazing en de andere. Ja, wat dat duidelijk is, de Albanese taal, die leent zich prachtig voor kostelijke woordgrapjes. De Kloofmies in Warmwaterbron is echt de moeite waard voor een bezoekje. Even regent het, maar dat mag de pret en het prachtige uitzicht niet drukken. En na stevige wandelingen en deze mooie kloof is het dan heerlijk tijd om even te wellnessen. Onderweg terug bleven de volgende verbazing niet uit. Lopen niet eens half waard op de snelweg. Aan de lange terugreizen sluipen we maar rustig op. De volgende dag verkennen we de regio's en reizen we af met mooie Xamil. We moeten nog even schuwen voor een fikse onweersbui, maar dat lukt wel met een hapje. Ja, het is hier echt een prachtig vakantieoord. De volgende dag is het alweer vroeg blommig. Ons verbaast het zo dan er zoveel tankstations zijn. Om de 200 meter rijden heen. En nog heen. En nog heen. En tussen de tankstations staan de lokale boertjes de marktwaar te verkopen. Gewoon langs de snelweg. En Annekom en de badplakken Duras is het even tijd voor een strandje. En een zwembadje biedt hotel. En hoe zou hier vanaf eind 26 weer trein moeten rijden? Ja, geloof je dit? Rechts aan de boulevard is pracht en praal. Maar links, ja, de is wat bouwvallig. Na een lekkere Thaise massage eten we nog wat en we doen nog even een rondje door de stad. En verder moet iedereen wel wat verkopen voor de kost. En ook om te blijven roken, want dat doet ook iedereen. Verder is op de markt alles nap. Je koopt zelfs 2 flessen parfum van Chanel voor 6 euro. Zo wat even duur als een flesje water. Maar goed, zo ruikt het dan ook, hè? En bij brand loopt de schade in de winkel waarschijnlijk wel op tot zeker 53 euro. Maasen, dit was dan weer. Bedankt voor alle duizenden views. En tot de volgende keer maar weer.